De echte kriesdrokte bleef van de middag uit bij de supermerken in Kolm en Boetenpost. Uitentroch stieden een riegen voor de door van de winkels, maar door het algemeen koe elke nien vrij rap naar binnen. Gewoon meesken hier in deze dag uitzocht om nog gauw even de laatste kriesboodschappen binnen te heljen. Ja, hier maar nog net in. Nee, je zit in de leeftijd een beetje krap, hè? Wat gezondheid betreft. Dus we toch, nou, het zal nou wel net zo druk wezen. Meestal om deze tijd ook wat, maar het is nou ochtend. Ja, valt al. Nou, voor mij net drukkere roos. Nee, dat. Hey, wil je toch zeggen zo dat de meeste mensen nog even wat laatste kriesboodschappen heljen? Zag je het? Daar ben ik gewoon dat meer dat de oorlog aankomt. Ze hebben zoveel kaarten vol, maar ik neem alleen het noodzakelijke mee dat. Een beetje net de volle drukte van de kriesdagen. Dat. Hey. Net een hele soort luxe wat in huis heljen. Kries zei me net zo vol. Wie vroeger misschien wel hoor, maar nee, nee. Ik ben gewoon de dagen. Maar ik moet alleen één, mag niet twee met mijn man. Dus u moet even apart van elkaar? Ja, dan ik doe niet. Ik ga naar een andere winkel. Een paar late dingetjes nog. Mensen die zeggen van, oh, ik kom toch nog eventjes langs. Eerst denk je dat er niemand komt, maar misschien dat er toch wel wat komt. Het is minimaal allemaal, hè? Ja. En de kerst dit jaar in klein gezelschap thuis? Nou, thuis eigenlijk niet. We gaan nu een keer naar de kinderen toe. Kijk, dan kunnen ze niet allemaal... dat is ook een keer wel leuk. Maar de tweede kerstdag zijn we met z'n tweetjes. Dus er had al iemand gezegd, nou misschien dat ik nog wel even langskom. Dus. Ja, het gaat prima volgens mij. Ja, je bent ook aan elkaar aan het zetten zien. Dus er zal nog wel wat bier wezen. Ik hoop het al, en anders staat het pech gewoon. Maar het is ook maar onder wien. En hoe zul je met hem in de kriesdagen? Een liedsploegje? Ja, een liedsploegje, ja. Eerst kries dan maar wat familie en ja, tweede kries dan maak werken. Dus dan is er geen kries vieren aan, dan is het gewoon een hutwerkje? Gewoon het werkje, ja. Maar ja, het is toch hoor zoals het hier, dus ik vind die een probleem. Wie het wat drok of voelt het daar? Voel me mij, hè? Jawel, dat voelt op zich wel mij. Gewoon ik. Ja. Dus je moest toch nog even wat laatste denkjes in huis heljen? Nou ja, alle weken ging ik naar de winkel wel, dus dat maakt nog deze week liggen goed als andere weken ook. Hè? Maar dat nou speciaal heel oud is als andere weken. Dat doen we net, ja? Nee, dat net. Maar je zult de kries wel vieren thuis? Ja, wel vieren, ja. Maar net heel bijzonder of uitbundig of oors als oreren. Nee, dat net, ja? Nee, even een krantje. Oh, nee. Verder ga je alles wel binnen voor de Christ. Ja, wie dit doen leven we wel. Net te volle in huis heljen? Nee, ik doe het kalm hoor.